Aangezien onze vaste host Mathies Dumery en feitjesleverancier Siebe van Heusden op de skis staan, val ik, Tom Verstappen, vandaag in als supersub. We spelen vandaag dan ook met een experimentele opstelling met voetbaljournalisten Marnik Geukes en Thomas Standaert. Welkom bij FC Limburg, de podcast. Goed, dag heren. Ik ga met iets beginnen dat we niet hebben afgesproken. Dat is altijd leuk, denk ik. Hè? Ik kan helaas de podcast niet hosten vandaag, want ik zit in Meijerhoven. Nu ik dacht, dan kan Siebe misschien hosten. Maar een klein probleem. Ik sta ook hier. Wie is hier ook? Ja, ik dacht, bestuurder Tom, die kent misschien iets minder van voetbal, maar wel veel van podcast en die gaat dat keigoed doen. Voilà, hij heeft me gezegd dat hij de buitenspelregel kent. Dus misschien toch even testen en dan gaan wij al aan de Britannic Goud. Ja, ik zou zeggen Britannic Goud, maar het is minder goed eigenlijk. Het is minder lekker, Het is een pak minder lekker. School! Mannen, dat is een mens. Kijk, ik ben dus de supersub van dienst, heren. Was dat live? Dat was niet live, dit was natuurlijk afgesproken met Mathies. Nu, voordat we echt van start gaan over Genk en STVV, misschien eerst even kijken naar Super Sunday. Thomas, jij was aanwezig op de Classico tussen Standaard en Anderlecht. Vertel eens even. Ja, het was Standaard zoals Standaard hoort te zijn. Hè. Geweldige sfeer. Het is rustig gebleven in de tribunes, waar iedereen vooraf toch een beetje voor vreesde. Toch een grote oef, Thomas. Ik bedoel dat het gewoon een normale voetbalwedstrijd geworden is. Daar had toch iedereen bang voor? Ja, absoluut. Ja, na wat er na Gent was gebeurd, had iedereen een beetje schrik voor wat er zou gebeuren als Standaard op achterstand zou komen. Maar dat is dan, gelukkig is dat niet gebeurd. En Standaard heeft Anderlecht naar de keel gegrepen in het eerste half uur en heeft het daar eigenlijk het lot van Besnik Hazi bezegeld. Hè. Ja. Ik vond het een verdiende overwinning, ook al waren de expected goals in het voordeel van Anderlecht en heeft Bertaccini een paar dikke kansen laten liggen. Maar ja, een mooie middag voor Standaard en een zeer zure middag voor Anderlecht. Hè. Ja, want dat is opvallend. Besnik Hazi die mag vertrekken na een toch wel zeer teleurstellende 5-21. Hè? Ja, klopt. Het zat er al aan te komen ergens in het najaar, vorig jaar. En toen heeft hem de boel nog kunnen redden met overwinningen tegen Brugge en Union. Maar dan zijn ze terug een beetje in hetzelfde bedje ziek geworden. Hè. En gisteren, het was ook wel echt triestig wat Anderlecht won. Het erge is dat je wordt afgetroefd. Hè. Op intensiteit. En ja, dan kan je nog zeggen van... Ja, als het dan puur op kwaliteit is of zo, dat je echt de wet van de sterkste moet ondergaan. Dat kan niet snel gebeuren tegen Standaard. Nee, maar het is, dat is natuurlijk, het wordt in het coach aangevreven, maar ja, uiteindelijk, jongens, waar zijn we nu toch wel over bezig? Hè? Besnik Hazi was er een jaar en was dus de langste coach in België. Ja, misschien nog straffer. Ja. Het is de 13e trainer op 8 jaar tijd. Ja, maar dat valt nog mee. Want dat is gewoon het gemiddelde in België, Tom. Dat is echt... Het is... Ja, de coach is een wegwerpproduct geworden. Hè. We hebben het er net nog op de vergadering over gehad. In de top 6 is STV de enige club die met deze trainer, met Wouter Franke, aan het seizoen begonnen is. Ja. Al de rest heeft al geswitcht en dan was Union nog, omdat Union niet zelf vertrokken is. Maar de rest is gewoon ontslagen. Het is gewoon ook niet meer ernstig, vind ik. Er is gewoon geen tijd meer voor niks. Er wordt ook direct, en ik moet zeggen, we moeten ook naar onszelf kijken, de media voeren, onmiddellijk de druk op, een paar keer verliezen. Dan wordt gewoon ook alles in vraag gesteld. Je moet ook bekijken bij een club van, wat is het beleid, hoe proberen ze iets te doen. Heeft iets tijd nodig of niet, maar tijd is er niet meer. Hè. We leven ook in dat soort van maatschappij, denk ik. Het zeggen, Larvière heet dat, als de vreemde eend in de bijt. Die trainer Taquin is daar al sinds... Ja, ik durf er nu geen jaar op te plakken. Ja, 2017 of zo. Ja, dus die is daar bijna 10 jaar sinds ze in vierde klas zitten. Dus dat is wel... Arsène Wenger Voilà, de Olivier. Nee, het ligt niet in Borinaar. Het ligt in Centre. Oh, in Centre. Blunder van mij. Dank u, Thomas. Dank u. Nu, dat brengt ons misschien naadloos bij de volgende wedstrijd. Union Club Brugge. Ivan Leko is daar toch recentelijk de nieuwe coach. Ja. Staat nu ter discussie... Nee, als het aan de voorzitter ligt, hij zal niet in de kleedkamer geraakt zijn, denk ik. Want het was nogthans niet goed. Hè. Union, dik verdiend gewonnen. Op alle vlakken. Hè. Aantal kansen, spel... Gewoon beter. Zij Leko ook wel. Na de wedstrijd vond ik ook wel oké dat hij gewoon toegaf van... Oké, Union was beter. Toch wel straf was het doen. Ik vond Charles de Ketelaar, die zei vorige week iets moois. Die zei van, Union is de allerbeste ploeg in het slechtste bovenhalen in een andere ploeg. Ja, was dat bedoeld als compliment? Ja, ik weet het niet. Ik vind het een compliment. Als je dat kan,
Ja, dat is toch... en ik ben nogthans een groot liefhebber van mooi voetbal en van aanvallend voetbal. Maar het is toch wel iets speciaals, hè? Als je dat ze dat ook op Champions League niveau kunnen doen, toch tegen een club uit de hoogste regionen van de Serie Bayern A. was niet goed tegen hen, hè? Nee, zoals Bayern. Nu, Bayern is ook wel een klein beetje op de sukkel. Dat is nu een groot probleem. Ze staan met 48 punten meer los of zo. Ja. Maar nee, het is gewoon straf wat ze doen. En ook Club Brugge vond de sleutel niet. Ze hadden nog 1 goede kans helemaal op het einde. Maar ja, dan... Dat zou gevleid geweest zijn. Ja, want ze hadden dichter kunnen komen op STVV. Dat is echt wel een gemiste kans eigenlijk. Hè? Voor Club Brugge, ja, maar ik denk niet dat zij nu al in punten tellen. Ze hebben zoveel ervaring met de play-offs. Ten opzichte van Union is natuurlijk elk puntje is er 1. Want je moet er dan toch nog altijd over. En ja, als Union play-off speelt zoals vorig jaar, dan mag je niet meer een achterstand beginnen, want dan ben je eraan. Hè. Voor STVV, kunnen we daar naar, Tom? Ja, absoluut. Is het toegestaan? Ja, absoluut. Ja, ze hadden de zaterdagavond even de leiding kunnen nemen voor 20 uur. Het zou heel, heel leuk geweest zijn. Alleen, het heeft niet mogen zijn tegen Charleroi. Maar dan krijgen ze na 0-2 een staande ovatie van het thuispubliek. En onze STVV-watcher Gunter Schoofs, die zei ook van... Nooit gezien in 20 jaar. Zegt, het is ook zo de appreciatie voor de vechtlust, voor de prestatie op zich. Want ze hebben echt wel goed gespeeld met 10-11, een groot stuk. Maar ook voor de appreciatie voor een heel seizoen, denk ik. Dus STVV, die bezorgt gewoon zijn supporters nu heerlijke tijden. En ja, dat is een bedankje dat zo'n ploeg dan ook wel verdient. Hè. Ja, absoluut. Ik was er niet bij, dus ik heb het niet meegemaakt. Maar het is natuurlijk wel heel mooi om een volledig stadion, eigenlijk, staande ovatie te krijgen als je 0-2 achter staat. Ja, als je heb ik weinig meegemaakt. Ja, het is zo. En dat vind ik dus ook wel mooi, want je moet... journalisten wordt vaak verweten om scorebordjournalisten te zijn. Supporters zijn heel vaak scorebord supporters. Hè. Dus je hoeft niet zo heel goed te spelen als je maar wint. Dan kan iedereen de dag erop op zijn werk en tegen zijn vrienden zeggen van wij hebben gewonnen. Bij de nederlaag is het vaak zij hebben verloren. Hè. Dat is het grote verschil. Hè. Ja, dan is uw eigen ploeg zij geworden, maar als je wint is het sowieso wij. Dus dat is pure psychologie natuurlijk ook. Maar het zegt heel veel over het STVV. Ja, want ze zetten een hele mooie reeks neer. Hè? Voilà. Dus als je die serie hebt neergezet, dan kan een nederlaag... het kan gewoon altijd en zeker op het moment dat je met 10 valt. En Charleroi is op dit moment samen met STVV en Union ook de beste ploeg van de reeks. De meest stabiele ploeg ook. Charleroi is heel goed. Is heel stabiel. Ja. Is heel, heel, heel stabiel. Ja, onder Cornelis nog niet verloren en niet tegen de minste ploegen gespeeld. Hè. En Charleroi tegen Standaard heb ik dan gedaan. En Standaard was nergens. Charleroi was echt oppermachtig. Het wordt maar 2-0, maar dat was gewoon een heel, heel goede ploeg. Moeten we het nog hebben over het wedstrijdbeeld zelf? De vraag van 1 miljoen is van, hoe zou die match verlopen zijn met 11 tegen 11? Hè? Want tot aan die rode kaart echt wel verschroeiend tempo. Open wedstrijd. Open. Ik denk balbezit was zo wat gelijk, maar STVV kreeg de beste kansen. Hè? Dus Moeja heeft in het begin een goeie gehad. En Ito en Gotto speelden niet hun gelukkigste wedstrijd. Ja, die zitten erbij. Hè. Je kan niet gewoon je kan niet verwachten van Gotto dat hij elke bal binnentrapt. Hè. Dus het was gewoon iets minder scherp in het afmaken van de kansen. Daar hebben ze de grootste groeimarge. Maar dat zegt natuurlijk elke coach. Ik ken geen ene coach zeggen die aanduiden die zegt van mijn ploeg die is gewoon echt efficiënt. We maken onze kansen af. Want je mist altijd meer kansen dan dat je er binnen trapt. Hè. Dat is eigen aan voetbal. Maar bij STVV is dat het laatste derde is, van het veld. Is daar toch nog daar hebben ze nog hun grootste marge, denk ik. Maar... het was gewoon goed. 11 tegen 11. En het was heel goed ook nog 10 tegen 11. Want dat is eigenlijk... Daaraan dat die staande ovatie te danken hebben, denk ik. Ja, ook 10 tegen 11 feit. En ik heb dan in de namiddag ook nog wat beelden gezien. Eerst van Cercle Brugge Antwerp. En als je ziet hoe dat Cercle instort, echt, met 10 tegen 11. Dat was dus echt... dan was de ene keer... ging alles open. Ja, als je dan ziet hoe dat... STVV dat deed, en dat is natuurlijk ook op Franken. Hè. En ook wel die mentaliteit die in die ploeg zit. Dus ze speelden 4-4-1. Ito ging een beetje naar rechts uitwaaien om daar Moeja een beetje op te vangen.
Maar eigenlijk deed Van Wezenmaal, die deed het geweldig op de Daar heb je ook de rechterflank. perfecte man voor dan. Perfecte man, die speelt dan voor 2. En ook centraal het middenveld, Yamamoto en Sissako, die doen dan het werk van 3, doen die ook met hun 2. Dus ja, dan is het 2 keer opgevangen. Hè? En dan is natuurlijk Gotto die ook wel... En dan ben je natuurlijk iets minder fris voor het doel. Hè? Die moet dan wat meer ruimtes bestrijken. Dus iedereen moet wat extra doen. En dat hebben ze dus wel echt helemaal gedaan. Ja, want het is pas in de 63e minuut dat er gescoord wordt. Ja. Ook een mooi doelpunt trouwens. Absoluut. Dus ze hebben dat lang kunnen standhouden. Ja, ze hebben lang kunnen standhouden. Misschien nog heel even over die rode kaart. Verdiend, Thomas? Vind je? Wat ik heel vaak heb, want ik bel elke week met Gumieni, de beelden zijn nooit duidelijk. Nee. De herhalingen, je ziet niet hoe hard de impact is, maar natuurlijk de intentie, hij raakt geen bal en het is een frustratietackle. Dus op dat vlak valt er zeker iets te zeggen voor die rode kaart, maar Ito maakt daarvoor hands en Yamamoto wordt omvergelopen. En het is vandaar komt die frustratie bij Moeja natuurlijk. Ja, maar Bert Verbeeken wordt vaak geprezen als een scheidsrechter die veel laat doorspelen. En ik denk dat dat hier een beetje in zijn nadeel heeft gewerkt. Omdat hij laat 2 keer doorspelen en uiteindelijk is het dan Moeja die zegt van, nu is gedaan, tackle. En Maar het is gevaarlijk. Het is gewoon gevaarlijk. Ja, natuurlijk. Ik vind het een terechte rode kaart. Maar ook mensen die zeiden van, ja, maar kan de VAR dan niet terugdraaien? Want als je teruggaat naar de fase van Ito of de andere, en dan is er al gefloten geweest. Maar dat verandert niks, hè. Want je mag... als je het spel stil ligt, mag je ook niemand op zijn gezicht kloppen, bijvoorbeeld. Hè. Dat is iets anders dan een doelpunt. Hè. Dus een doelpunt kan je niet maken op het moment dat het spel officieel stil ligt. Maar je moet je wel nog altijd gedragen tussen haakjes op het veld. Want ik denk dat Karamoko die gisteren ook een kaart kreeg. Ja. Toen hij gefloten had en nog doorging. Dat was ook een beetje overdreven van de kat, vond ik. Want het is niet zo... Maar ik wil maar zeggen, je kan ook nog een kaart krijgen op het moment dat de scheidsrechter heeft. Dus dat is bij deze dan ook over. Maar ik vond het ook wel een terechte rode kaart. Gewoon, zo ga je niet in een tackle. Dat is gewoon te gevaarlijk. En dat moet eruit uit het voetbal. En het is wel heel jammer voor STVV. En ik denk dat Moeja niet goed zal geslapen hebben. Ja. Maar dan weet je toch dat je voor een stuk je ploeg in de steek laat. Dat is ook zo'n typische aanvallerstackle. Ja, iemand die niet kan tackelen. Ja, een beetje onhandig. Nu, er is absoluut geen man overboord bij STVV op dit moment, hè? Nee, dat denk ik niet. Want zoals je zei net, Tom, ze slikken dat doelpunt ook nog eens op een heel mooie manier. En ook nog eens na een hoekschop. Ja, in principe heb je dan wel volk genoeg om te verdedigen. Maar ja, als die kort wordt gegeven, die wordt zo uitgespeeld en die trapt die dan van op 20 meter. Ja, los in de kram, zoals ze bij ons zeggen. Ja, dat is... Kan niemand iets aan doen? Nee, dat is heel goed. En die tweede goal is ook heel ongelukkig. Hè. Dat is ook niet... dat is kluts en die blijft nog eens hangen. En trapt hem heel opportunistisch binnen. Ik vond het echt wel heel knap binnengetrapt, omdat hij denkt sneller dan de keeper ook. Ik bedoel, die verwacht zich daar totaal niet aan die plaatsbal van Romsas. Dus, maar, zoals je zegt, geen man overboord. Even niet aan de leiding, maar voor hetzelfde geld gaat het volgende week weer in het Kuipje, pikken ze weer aan. Het is ook zo niet dat je nu plots jezelf onder druk moet gaan zetten van oei, we hebben verloren. En als je dan volgende week maar gelijk speelt in Westerlo, we hebben maar 1 op 6. En het is niet dat Sint-Truiden zich nu de verwachtingen van een topclub moet gaan opleggen. Want dat is gewoon voor niks nodig. Gewoon spelen en dan lukt het op Westerlo ook, alhoewel Westerlo wel ik ben echt helemaal geen slechte ploeg. Er zijn weinig makkelijke matchen. Ja, tot vorige week had ik gezegd Standaard. En op dit moment zou ik zeggen Anderlecht, maar het zijn niet de namen die je daar verwacht. Ja, dat brengt ons naadloos bij Genk natuurlijk. Hè. Genk heeft er een goede week op zitten, dat kunnen we wel zeggen. Het heeft 2 maal gewonnen. Afgelopen donderdag won het in de Europa League tegen Malmö, ondanks dat ze na 4 minuten al tegen een achterstand aankeken. En deze zondag gingen ze op bezoek bij Rode Lantaarn Dender. Ook daar wonnen ze. En dat was al sinds 30 november geleden dat ze in de Jupiler Pro League nog wonnen. Marnik, jij schreef, opvallend toch wel, winnen en wegwezen in je analyse. Vertel. Ja, er was geen schoonheidsprijs aan verbonden. Nu, dat wist je al na de opwarming. Toen we daar plots 8-9 man met allerlei tuingereedschap het veld zagen opspurten om het veld terug te egaliseren. Het veld is echt verschrikkelijk. Daar wil ik wel iets over zeggen, want het valt mij op dit seizoen. Dender is volgens mij het enige veld wat slecht is. Als je dat vergelijkt met vorig jaar, dan is in deze periode overal akkers. Maar vorig jaar was Dender nog erger. Want ik weet dat... Ik
herinner me dat Genk ook in dezelfde periode, ik denk iets later nog moest gaan, was het ook verschrikkelijk. Nu viel het de eerste 10 minuten mee en ik denk dat Genk er goed aan gedaan heeft om dan zijn openingsgoal te maken. Want die kan je alleen maken op een veld dat een beetje gelijk ligt. Dat is echt een heel mooi doelpunt. Hè. Ito die inspeelt, Bibu die echt als targetman even wacht, dan kaatst op Carretzas die gewoon in één tijd... Ja, Carretzas is zeer mooie goal. Ja, het doelpunt dat hij maakt op donderdag, maar nu ook die bal op Ito. En Ito die dan ook nog eens aflegt voor Heijmans, dat is gewoon... Ja, dat is PlayStation bijna. Hè. En dan het tweede goal, dus heb je weer de linker van Carretzas. Hè. Dus El Ouadi die zich aanbiedt. En echt wel een goede corner, omdat als je die wat verder trapt, en zoals nu, Ito blokte daar dan de uitlopende mannen uit, dan kan je die bal als Carretzas zijnde van op de punt van de rechthoek bijna binnengeven. En dan kan je hem echt aansnijden, dat als ze hem raken, dat het bingo is. En dan is Heijmans de perfecte man hè, om die bal te verlengen. Hij heeft 10 goals op assist van Carretzas. Ja, het is echt... ze vinden... Ja, het zijn goede shotters, die vinden elkaar, zeggen ze dikwijls. Maar dat is ook zo. Hè. Wat erna gebeurde was echt... het was zwaar om door te komen, wil ik zeggen. En Dender, ja, ik bedoel, alle respect hè, voor hen. En ook de manier... Ja, zij weten ook welk veld dat ze spelen. En ze zijn er een beetje aan aangepast. Dus wat zij doen is... zij combineren niet te fel door het midden. Ze zoeken de buitenkanten op en zwieren die ballen voor doel. En ze hebben dan heel veel gestalte. Het was een moeizame zege. Het was, ik heb het over harken gehad en hotsen, knotsen. Ja, meer heb je niet. Meer verduidelijking is er niet nodig, denk ik, van zo'n wedstrijd. 2 keer winnen in een week, dat geeft wel wat vertrouwen. Dat is geeft vertrouwen. Ja, de vertrouwen hebben ze wel nodig, want dat zag je nu ook wel in de ploeg, dat ze na die 2-0 heel snel achteruit zakten. Nog iets over die eerste goal en over die eerste 7-8 minuten. Nicky Haai scoorde punten hè, met een aparte veldbezetting. Asymmetrisch. Ja, asymmetrisch. Hij speelde met een 3-mansdefensie. 2 enkele flanken, Heine en Heijmans door Carretzas in een vrije rol. En dan 2 spitsen. Op zich niet zo apart, maar Ito die stond helemaal tegen de linkerlijn. Bleef daar ook staan. Lang. En je zag ze bij Dender, in de plaats van man-man te spelen, bleven zij positioneel staan. Waardoor er echt ruimtes vrij kwamen. En zo is dat eerste doelpunt ook gevallen. Dus ik echt wel goede punten voor Haaien daar op dat vlak. Ik had wel verwacht dat die tweede helft zou bijsturen, omdat je voelde dat ze de grip verloren op de wedstrijd. Dus Dender stelde wel bij Genk heel snel man op man spelen. En Genk paste zichzelf niet opnieuw aan, waardoor Dender vaak met een man meer kwam. En wat is er dan met een ploeg, zoals je zegt, Tom, zonder vertrouwen? Ja, die kruipen achteruit. En toch ook de spelers die dan een beetje moeten doorhebben van kijk... Natuurlijk. Het zijn de spelers die... Maar ik had het over Haaien. Ik had verwacht dat die tweede helft zou... Dus bij de rust zou gezegd hebben van... nu gaan we gewoon terug 4-3-3 spelen. Maar hij zei na de wedstrijd van... ik heb dat niet gedaan, omdat ik uit ervaring weet dat als je nog eens opnieuw bijstelt, dat er een aantal zijn die het helemaal niet meer weten. En dat je dan zo een beetje ertussenin... Dus ze hebben nu gekozen dan op een bepaald moment om gewoon de baklijn te verdedigen en de box te verdedigen. En dat doen ze wel beter en beter, met veel bloks. Ze hebben ook wel wat kopkrachtige mannen. En ze hebben natuurlijk de kans laten liggen op de 0-3, want dan was het wel gedaan geweest. Carretzas was wel een heerlijke actie op de paal. En dan een fantastische bal van Heinen op Ito, die dan tweede paal. En dan zie je dat Carretzas geen kopbalspecialist is, maar hij deed het wel niet slecht in duikvlucht. Maar dan wel recht op de doelman. Maar dan werd het op het einde, het wedstrijd einde, dat heb ik nog niet zo vaak meegemaakt. Dus van 5 minuten blessuretijd, ik denk dat die bal 10 seconden in het spel geweest is of zo. Dus elke keer aan de cornervlag opnieuw en dan een vrije trap. En dan, als dan Laforge scheidsrechter is, dan moet je vooral niet beginnen reclameren als ploeg die een achterstand moet inhalen. Dat zei de coach achteraf ook. Hij zei, de scheidsrechter eiste de hoofdrol op, maar je moet dat gewoon niet toelaten. Dus die van Genk, die lokten het uit. En die van Dender, die hebben dan nog 3 gele kaarten gepakt of zo. Begonnen dan gaan te discussiëren. En Laforge, die heeft niet liever, hè. Die praat alles graag. En die weet dat dan de camera's op hem komen. En plots was het, ze waren gedaan voordat we wisten dat ze begonnen waren. De 5 minuten blessuretijd. Ja, kunnen we stellen dat de trein, zij het misschien wat voorzichtig terug vertrokken is? Want het zijn wel 3 belangrijke punten. Ja, 3 belangrijke punten. Maar ze hebben er 5, 6 achtereen nodig, zo zegens. Dus de trein vertrokken, denk ik dat we wel. Een beetje vroeg voor zijn, gezien de stand. Want ze staan nog altijd 10e. Hè? Dus, het is niet, dus die kloof is een stuk kleiner geworden. Ik denk dat het nog 4 punten is met de 6e plaats.
wel staan. Je moet er nog altijd wel 4 voorbij. Hè. Ja, en het spel is toch ook nog... Voilà, dat is... Je hebt geen tegen basis. Cercle, tegen Malmö, het is altijd moeizaam. Het is altijd hakken over de sloot. Toch? Ja, en vooral, ik bedoel, je hebt bij momenten dat het voetbal beter is, maar dan slikken ze weer een makkelijke goal. En nu was het voetbal, het was moeilijk op dat veld. Dus dat is echt wel een geldig excuus. Maar ik kan nog altijd wel iets beter doen, nog wel wat hoger staan, nog wel wat, want nu was het, het was met de billen dicht. Hè. Dus zoals je zegt, de prestatie op zich zou ik nog niet te snel over het begin van de inhaaljacht hebben. Ik bedoel, het begin wel, maar er is nog wat meer nodig om dat te staven, denk ik. Heer, het is maandagmiddag. De deadline voor de transfers die loopt vannacht af. Waar zitten we eigenlijk op dit moment? Zullen we in Sint-Truiden beginnen? Ik denk dat daar niet veel meer gaat gebeuren. Dus daar is al het een en het ander gebeurd. Hè. Die hebben hun huiswerk al goed op de... Ja, die hebben het... Nee, en zoals Wouter Frank ook zei een paar weken geleden hier, die hebben een beetje geanticipeerd. En ze zullen daar wel een beetje spijt hebben. Hè, dat er met Van Helden en Ferrari toch wel iets weg is, maar ze hebben zich daarvoor gewapend. In Genk was gisteren het nieuws dat plots Wolfsburg op de proppen kwam voor Matte Smets. Bod van 16 miljoen zou ook nog opgetrokken worden. Ja, tot 19 miljoen. Maar op dit moment, maar dat is dus weer, we hebben hier ooit grote woorden gegeven over de transfer van O, die een paar uur later dan toch wel om heel duistere redenen. Het was geen mooi verhaal, werd afgeblazen. Bij Matte Smets is het wel zo dat hij zelf niet staat te springen, in die zin, omdat het de winterperiode is. En Matte is echt wel een hele rustige en pintere gast. En die ook redeneert van, ja jongens, ik krijg nu geen tijd om me daarin te werken in een ploeg die van onder staat. Die echt heel dringend punten nodig heeft. En ja, als ploegen nu die som ervoor over hebben voor mij, ja, dan zal dat in de zomer ook, die trein zal nog wel eens voorbij komen. Het gaat geen trein zijn die ene keer passeert. In het verleden zijn er nogal clubs geweest hè, die uit Italië, die bedragen voor hem over hadden. En toen zei hij in de zomer van na 1 jaar, ik moet nog wat sterker worden. En dat is eigenlijk een goede keuze geweest. Omdat hij heeft een moeilijke periode gehad. En hij heeft die nu kunnen doorbrengen, die moeilijke periode. En dat is een periode, Thomas, die elke jonge speler heeft. Hè. Dat je weet van, het gaat niet in een steile lijn omhoog, alleen er komen kniksjes. Hè. En als je dat kniksje hebt in een vertrouwde omgeving als jonge gast, is dat denk ik veel makkelijker op te vangen dan dat je bij een topclub zit, waar je die knik hebt en waarvan ze zeggen van, ja jong, je staat aan de kant. En als het dan beter bij die ploeg gaat, ja, jammer voor u, maar wij zijn nu wel vertrokken zonder u. Hè. Zo'n beetje gelijk wat Castromont is. Want ik had vorige week geïnterviewd en heeft hij eigenlijk in eerste seizoen zelfs amper gespeeld. Maar nu komt hij wel weer boven water. Maar gewonnen trouwens tegen Wolfsburg vrijdag. En bij Matte Smets is het zo dat hij dus een moeilijke periode gehad heeft, maar hij is wel altijd blijven spelen. En hij heeft zich daar ook heel knap uitgeknokt. Hè. Hij is echt wel, nu ook weer gisteren, een van de sterkhouders achter een heel rustig aan de bal, goed positiespel. Zeker bij het verdedigen van de box. Dus ik weet het niet. Bij Genk denk ik wel. Ik bedoel, als er in één keer, als ze met 20 miljoen komen, als Besiktas, want dat is dus, we hebben gezegd, hij loopt voor België loopt hij dus vannacht af, de Mercato. Turkije is dat niet het geval, dus daar kunnen ze nog langer in komen. De transfers doen nog een dag of 5, dacht ik. Vrijdag. En ja, ik zie O nog wel vertrekken. Als het Besiktas ernstig is, ze hebben nu blijkbaar 12 miljoen geboden. Ik denk niet dat ze heel veel hoger moeten gaan om Genk te overtuigen, omdat die zitten nog met 3 spitsen op dit moment. Want ja, dat is nog een dossier te hangen. Dat is Erabi. Ja, die jongens nu 4e spits. Ik bedoel, dat kan je niet houden. Dus die gaat nog wel verhuurd worden, denk ik. Maar ze hebben dan nog, zitten ze nog met Biboet en Mirisola als diepe spitsen. Dus het zijn eigenlijk spits 3 en 4 in de zomer, die nu spitsen 1 en 2. Ja, 4 is 1 geworden. Ja. Dat is het allerstrafste met Biboet. Maar nu, Biboet is de eerste die gehaald is. En die echt als de opvolger van Tolu. Groot, sterk, heel goed met de rug naar de goal. Het is iemand die echt, als hij die bal zo op zijn borstkas legt, dus heeft hij zo een beetje Onuachu-vibe. Zo, want dan, hij kan dat zo... Iets kleiner toch, hè? Ja, maar hij kan zo die bal leggen en dan blind het spel verleggen. Dat is iets wat Onuachu constant deed, ook met inworpen en zo. Maar hij is van 4-1 geworden. En ja, Mirisola, gisteren viel O in. O speelde ook donderdag, vocht tegen zichzelf. Maar, lang toch, het lijkt mij ook voor hem het beste.
weet je wat zijn verdienst dan wel is, zoals vorige donderdag? Hij creëert veel kansen ook wel zelf, hè, door niet af te laten. En uiteindelijk scoren ze op die manier ook. En maken ze die eerste goal, die strafschop, waar hij ook nog eens trapt en de keeper de bal lost. En dan verdediger Matte Smets als scherpste reageert, wat ook wel heel straf was. Maar ik denk dat ze dan toch wel de gok zullen aangaan met 2 door te gaan. Als je dan meer dan 30 miljoen binnenhaalt in een rotslecht seizoen, want dat is het dan toch ook. En ja, jongens, die play-off 1 halen, makkelijk wordt het niet, hè. Dus dan natuurlijk zeer welkom. Dan begint een club toch wel gaan na te denken. En van, het is gewoon het verhaal van Genk. Hè. Je moet gewoon blijven leven. Je moet blijven zuurstof creëren voor jezelf. Dan kan je in de zomer weer iets extra doen. En dan ben je niet alleen afhankelijk van die transfer van Caretsas, die er in de zomer dan wel zit aan te komen. Want dit is toch een scenario wat ze zelf ook niet verwacht zullen hebben, denk ik. Hè? Nog 30 miljoen pakken in de winter. Zonder te kopen. Nee. Maar ik denk, ik twijfel ik twijfel fel aan Smets. En ze gaan zeker niet Matte Smets naar de uitgang duwen. Dat gaan ze zeker niet doen. En zo een opvolger klaarstaan. Dan gaat het Congolo worden. Ze zijn zo overtuigd van de kwaliteiten van Congolo. Die moet nu meestal als rechtsback invallen. Linksback ook al eens. Maar het is echt wel de momenten dat hij gespeeld heeft als centrale verdediger. Ik weet nog dat hij bijvoorbeeld tegen Union plots voor de leeuwen werd gegooid. Deed hij het fantastisch. Toch niet de makkelijkste ploeg om tegen te spelen. Het is echt wel een jongen met potentie. Daar zit nog een serieuze groei. Maar dat is weer het typische Genk-verhaal. Hè? Jongens die fouten zullen maken, mogen maken, moeten maken. En om dan weer beter te worden. Hè? En je hebt Palacios ook nog. Hè? Ja, je hebt eigenlijk nog 2 centrale verdedigers op overschot. Dus ik verwacht niet dat er nog... het zou ook heel... Ja, dan krijg je weer van dat soort Erabi-transfers dat je heel snel moet handelen. En wat ga je dan nemen? En er zullen wel een paar pistes zijn. Hè? Dus we hebben sowieso altijd een aantal spelers... Ja, schaduw heeft alles... misschien een beetje overdreven, maar toch wel bepaalde pistes voor elke positie. Dat je zegt van, als we echt moeten schakelen... Maar ik weet het niet. Voor de rest, Thomas, zie je nog aan? Standaard, volg jij op de voet? Staat er nog iets? Daar gaat er weinig nog gebeuren. Sahabo zou nog naar AEK Athene gaan. Misschien ondertussen rond, weet ik niet. Voor de rest, inkomend zie ik daar. Ik moet natuurlijk met 2 woorden spreken op de transfer deadline day, maar ik verwacht mij niet aan een drukke transfer deadline avond. Nee. Fingers crossed. Bij Jong Genk heb je ook nog wel, bij Genk had ook nog wel een jonge keeper bij, La Doucouré van Beerschot. Jeugd International zit daar een beetje op een zijspoor. Iemand met heel veel capaciteiten. Maar het grappige van het verhaal is dat ze Onstein, hebben ze daar tegen gezegd al een aantal maanden geleden, van het verhaal gaat aflopen, want door een beetje gebrek aan discipline en dergelijke. En dat ze nu bij Beerschot zeggen van, Doucouré, discipline en zo neemt hij niet zo nauw, dus we gaan hem niet tegenhouden. En altijd naar Barcelona daarna. Ja, voilà. Dus ik bedoel, die jongen is ook nog heel jong, zal wel de kans krijgen en zal wel binnen de lijntjes moeten kleuren. Bij Genk zeker. En zeker in dat keepersgroepje. Als je daar niet volgt, dan wordt het niks. Hè. Dus die zal ook enthousiast zijn. Hè. Want je hebt dan 2 ervaren keepers met Lawal en Van Krombrugge. Dan heb je Brugmans erachter, groot talent. Doucouré erbij. Dus dan wordt het lekker druk. Denk ik ook wel dat dat toekomstgericht is. Dat op het moment dat Brugmans wordt doorgeschakeld, dat ze hem naar Jong Genk en dat ze zo een beetje op hun beurt zullen anticiperen. Heren, dan denk ik dat het tijd is voor jullie speler van de week. Zullen we misschien bij Thomas beginnen? Vertel. Ik kies voor Besnick-Hazy, omdat ik het eigenlijk hij is ontslagen geworden en hij heeft afscheid genomen van die club op een heel waardige manier, vond ik. Op de persconferentie gisteren. Hij weigerde om zijn spelers voor de bus te gooien. Hij deelde geen steken uit naar het bestuur. Hij was heel waardig. Hij wist waarschijnlijk ook wel hoe laat het was. En ook vandaag dan, hij is dan afscheid gaan nemen van de spelers. Ja, ik vond het echt op een mooie manier dat hij dat hij ondergaat het eigenlijk. En dus daarom een bloempje voor Besnick-Hazy. Ja, hij wist natuurlijk hoe laat het was. Ja, en ook vooral, sorry jongens, maar er is meer aan de hand dan een trainer die zijn werk niet goed doet, hè, bij Anderlecht. Hè. Ja, en er is 1 man die altijd buiten schot blijft, hè, bij de supporters. Mark Koeken. Ik snap niet dat hij... Ja, ik vind het onwaarschijnlijk dat hij... geen Koeken van eigen deeg. Hè? Nee, ja, die heeft die club overgenomen en sindsdien gaat het mis. En de ene na de andere persoon wordt opgeofferd, maar Mark Koeken blijft... Ik dacht speler van de week, Thomas, dat hij eigenlijk ging gaan voor de man die de aftrap gaf. Dat was ook een mooie, hè?
Ja, dat was een mooi moment. Alleen, hij werd natuurlijk luid toegejuicht. Er kwamen ook een paar boos op toen hij 2 handjes gaf aan spelers van Anderlecht. Had hij misschien niet echt over nagedacht, maar dat is wel grappig. Maar natuurlijk is dat is een legend van Standaard, dus het was fijn om hem daar terug te zien. Ja, en voor jou, Marnik, wie is jouw speler van de week? Ik heb dan 2 keer live de matchen van Genk gezien. Dus hebben wel een aantal kandidaten. Ja, Caretsas, wat die... vooral die goal, de invalbeurt en de goal donderdag nu ook wel. Assist, hij zat ook in de eerste goal tussen. Tweede helft, ja, toch 2 keer dicht bij een doelpunt. Je hebt Heijmans natuurlijk, hè. Weer 3 goals op 2 matchen, die heel belangrijk is. En toch ga ik nog voor iemand anders. Ik ga voor de keeper, Tobias Lawal. Ja, Genk had zogezegd een keepersprobleem, maar is echt wel sterk bezig. Hij heeft die 2 reddingen vlak voor rust, zondag, die waren heel belangrijk. Ja. Tweede helft ook. Hij straalt meer vertrouwen uit, ook op hoge ballen. Mee voetballen is, dan heb je soms nog wel eens van oei, dit loopt niet goed af. Maar uiteindelijk is het nu toch altijd wel goed afgelopen. Heeft gisteren wel een paar goeie ook drops gegeven richting Beboet. De ballen die voor Beboet vielen. Want ja, als je dan speelt tegen Coles, die 2,38 meter is of zo. Hij is toch wel de grootste in eerste klas, denk ik, hè, Coles. Dus hij liet dan die ballen ervoor vallen, waardoor hij niet in duel kon. Dus, en dat ze dan kon beginnen voetballen. Die spits van La Louvière is zo'n 2,3 meter. Dat is ook wel een boom. Maar ik ga voor Tobias Lawal. Dan kunnen we over naar de Challenger Pro League. De topper tussen Lommel en Patro, ja, die eindigde op een 1-1 gelijk spel. Kunnen we dat billig noemen, dat gelijkspel? Ja, maar als je de doelkansen op zich bekijkt, dan denk ik dat Lommel wel de ploeg was die het meest op de zege aanspraak maakte. Lommel dat weer op voorsprong kwam via de onvermijdelijke zoontjes. Hè. Het is gewoon een goalgetter. Dat is iemand die... Dat zijn zo van die spitsen. Het lijkt wel of dat die de ballen aanzuigen. Hè. Dus de bal gaat komen waar hij sowieso staat. Dat was nu ook weer zo'n typisch doelpunt. Dus wel een fenomeen. En ja, als we het over fenomeen hebben, de man van de gelijkmaker. Nainggolan. Ninja Radjan Nainggolan. Schitterende vrije trap. En toch heb ik zoiets van... De doelman, Ivezic... Ik weet het niet. Ik bedoel... Hij staat daar, doet niks. En vooral aan de aanloop van Nainggolan, dus dat zijn 3 passen, denk ik. 3 of 4 passen dat hij zet. Dan weet je, ja, om die dan nog naar de verste hoek te plaatsen, dan moet je rare knieën voor hebben. Je weet echt wel dat die bal naar die eerste paal en dan nog niet reageren, vind ik straf. Los daarvan, fantastische trap. Ik bedoel, iets waar hij een patent op heeft. Ja, zijn binnenkopers niet gemist. Hè? Dat was wel geweldig. Hij is geweldig, denk ik, voor de commerciële cel van de club. Ja. Want niet alleen de shirts, maar alles gewoon Patro leeft. Dankzij, voor een groot stuk toch, dankzij Radja. En dan sportief, ja. De goals, de assists. Het is een belangrijke speler geworden. En goed nieuws ook voor zowel Lommel als Patro is dat Jong Genk openklopt ook. Hè. Dus dat was de nummer 7, dacht ik. Dus ze lopen dan weer een puntje verder uit. Dus die play-offs die zitten er echt wel aan te komen. En bij Jong Genk zullen ze vooral zelf heel content zijn. Hè, dat ze eigenlijk nog eens gewonnen hebben na 0-12. Moet ik zeggen, een verdiende zege. En ook zoiets van, ja, die ploeg verdient dat dus ook. Want ze hebben nogal ervoor wel een paar degelijke matchen. Maar dat ze zichzelf vergeten te belonen. Nu doen ze dat via Palacios. Het deed hem heel veel deugd. Duidelijk. Dat hij eens kon scoren. Dat hij eens in die club is belangrijk kon zijn. Ook al was het bij Jong Genk. En dan de tweede goal. Een jongen van 19. Jonathan Koenen. Een van Beringen, een van hier, komt van Hades. Ik moet zeggen, ik ken de mensen ook persoonlijk. En dat is wel leuk. Zijn eerste profgoal. Ik ken zijn opa Chef en zijn oma Julien uit Paal. En ik denk, die gaan apetrots zijn. En terecht. Dat zijn mooie verhalen. Zijn jongens echt van hier die dan een eerste profgoal maken. Een goede goal ook. Alleen voor doel. En vooral op Olympique Charleroi na pakte iedereen punten onderaan. Dus echt wel tijd om nog eens te winnen. En om een beetje safe te blijven. We zakken ook nog even door naar Eerste Nationaal. Daar verloren Hasselt en Roeselare. Toch wel wat verrassend? Ja. Hasselt in Hoogstraat. Beetje ongelukkig blijkbaar. Grote winnaar van het weekend was Thijs Sport. Ze zijn weer op de tweede plaats. Ik was daar zaterdag.
En ik moet zeggen, ik zag daar een hat-trick van een heel opportunistische Andries Klaas. En nogthans, de U23 van OHL, die staan dan die staan vrij ver beneden. En die waren gewoon veel beter dan Tess. Echt veel goed voetbal, veel snelheid. Alleen ja, vooraan. Minder power, meer Minder academisch power. dan- En ook gewoon minder genadeloos voor doel. Heel mooie goal wel van Sebastian Moeren, een Genkenaar. Die inviel bij het eerste elftal van OL Leuven tegen Genk. In het begin van het seizoen heeft hij een paar minuten gehad. Ze zien terug naar de U23. Maakt een heel mooi doelpunt. En ja, nu, het is nog altijd 6 punten uit de kloof van Sporting Hasselt. Ik denk niet dat ze bij Hasselt moeten ongerust worden, want die 6, dat zijn er eigenlijk 7, want ze hebben ook nog eens 3 winstmatchen meer. En toch vinden ze dat een test plezant. Van een beetje korter te komen, zo'n beetje de luis in de pelt zijn. Dat is eigenlijk spannender. ja, gewoon de luis in de pelt zijn. En ze hebben op 26 maart, als ik het goed heb, dat is nog heel lang. En toch wordt er maar over 1 match gepraat. Dat is dus Tess Hasselt. En daar zijn de menus en de formule voor de sponsor en zo om voorhand te gaan eten, is blijkbaar alles al uitverkocht. En ja, bij Tess kunnen ze nog wel wat volk zetten en zo. Dus het leeft enorm nu al die match op 26 maart. Dus dat is... Allen er één. Ja, maar dat is toch chic? Allee, bedoel, Staat. nee, maar dat is toch... Als wij het hier ook hebben over Eerste Nationale, over iets lager reeds, is het toch wel fijn hè, Dat het zo leeft. dat het leeft gewoon. Ja, absoluut. En dan misschien nog een uitzondering. Hè. Een provinciale. Ik hoorde ergens iets dat er een speler was die met de fiets ging naar een wedstrijd en dan ook nog eens de beslissende goal maakt. Mag ik vertel eens wat meer daarover? Ja, niet zomaar een fietstochtje. Hè. Is iemand van Halen. En ja, die kwam aan Leuven, dat is toch een stukje. Die jongen Jochen Naert heet hij. Ik heb me moeten laten brieven door mijn collega's Rob Mertens en Arno Schepers, die daar heel kort op zitten, op het provinciaal voetbal. En het is ook echt wel een mooi verhaal. Dus blijkt dat die man zijn auto had weggedaan. Die zei van, ik gebruik hem toch veel te weinig. Ik moest zelfs hem gaan zoeken waar ik hem nog de laatste keer geparkeerd had. En ik dacht van, ja, fietsen is ook wel wat gezonder. En dus is hij beginnen fietsen. En fietst hij ook naar de wedstrijd. Maar ja, hij speelt niet vaak mee in het eerste elftal van Halen. Ze hadden veel geblesseerden en zo. Dus moest hij nu afkomen voor een wedstrijd van het eerste elftal. Maakt die fietstocht en maakt dan ook nog eens de winning goal met het hoofd. Ja, want hij had al 30 kilometer in de benen. Hij had dus 30 kilometer in de benen, goed doorgereden. Hij was goed opgewarmd natuurlijk, maar hij zei wel dat hij op het einde van de match het toch wel voelde in de benen. Ook. Er kwamen wel wat krampen op en zo. Maar hij heeft doorgezet en zij hebben ook gewonnen. Dus ik bedoel, zeggen... Onze speler van de week eigenlijk. Ik bedoel, daar verbleken toch de prestaties van Lawal en de status van Besnik Hazi bij zo'n prestatie. Ja, en was gelukkig ook goed nieuws. Hij kon meeliften terug naar huis, dus hij heeft niet moeten... Ja, hij heeft zijn fiets dus dan? in de koffer kunnen steken. Die ging de koffer in. En hij werd gevierd naar huis. Hij zal misschien ook wel zijn doelpunt gevierd hebben. En het zal misschien ook verstandiger geweest zijn van dan meerijden. Hè, in plaats van, want dan is het iets meer dan 30 kilometer. Dan denk ik inderdaad dat je iets langer onderweg gaat zijn. Hè. Heren, ik denk dat we zo de belangrijkste voetbalfeiten van het afgelopen weekend wel besproken hebben. Hartelijk dank. En volgende week is het terug met de vaste opstelling. Dan is Mathies terug op post. Als ze het overleven. Hè? Want als ik hen zie staan, de combinatie van die grote punten met een oor en dan 2 dunne latten. Ik zal hoe dan ook de wedstrijden blijven opvolgen. Ja, voilà. Ik wou juist zeggen, voor alle zekerheid, laten we de vingers kruisen. En Christophe is dan ook terug van vakantie, dus dan komt het allemaal goed. Super. Heer, hartelijk dank.